SPA gaat voor regeermacht en zetels. We zijn niet gewoon een kleine partij. Het ferm standpunt van de nieuwbakken voorzitter van de Surinaamse Partij van de Arbeid, SPA, Joyce Williams. Dat gebeurde op het Nationaal Congres van de partij, waarbij het nieuw bestuur werd geproclameerd en het verkiezingsprogramma bekend werd gemaakt. Williams neemt het voorzitterschap over van Gunno Kastelen en zegt een beleid te voeren dat de partij in het machtscentrum zal plaatsvinden. If not under my leiding, joko leg me uit dat van meer man drong. We nakang afouru wiri dai bij toe helikopter aan staatsmoney die vervoeru. Ano gebeur! Ano gebeur! Daar heb je bewijzen, notabene! Oesref het ik den bewijzen, lever ter bestemde plekken, schrotto alla goddams maar die vervoeru. Het gaat niet gebeuren. En wanneer het gebeurt, dan je leg me uit. Tak ma de sandis nam gua pers na famir mantori im na kanga foru wiri. Hudang! De yuna wan politieke organisatie, yuna van samenleving, so tu famiri. Je bent van die samenleving, want je gaat voor zetels om in het bestuur te zitten, om het land te leiden, om de natie te leiden. En alle rijkdommen van de natie is van het volk. Het is van niemand in persoon. De nieuwe voorzitter roept op tot steun voor de SPA bij de verkiezingen met de ambitie om niet alleen 1, maar 5 zetels te veroveren. Ze benadrukt dat de partij niet alleen het ministerie van Arbeid wil beheren, maar alle verantwoordelijkheden met toewijding wil dragen. Ze wijst op de blijvende voordelen van eerdere prestaties onder Kastelens ministerschap. Manager aan een optelsommetje. Een omstandigheid leer je wat je moest gaan om. En het is een kwestie, brada babo itaking, en met teken ter harte voor het geval bij wat vergeten. Sakafasi moet die kroosie voor je sting. En moet die kroosie voor je sting. Als je dit van plan voor de trafasi, gelukkig heb ik het bij arbeid. Heb ik stage gelopen of koot dat zo. Dus na een uitdaging die zie, ben ik ervan overtuigd dat ik samen met u allen, we gaan de verkiezingen in, we weten dat het niet makkelijk zal zijn, we komen van een achterstand, we gaan hard moeten werken, dus ik heb u allen nodig. En u allen moet nog meer mensen aanwerven, nog meer leden, nog meer sympathisanten. En we willen in de statuten ook nadenken over mensen die geen Surinamers zijn, die wel willen toetreden tot de partij. En voor Clara Tori, dat zijn ze ook welkom. Williams realiseert zich hoe de SPA wordt gezien als een kleine, bijna vergeten partij, maar moedigt de leden sterk aan om het bestuur volledig te steunen in hun streven naar succes bij de verkiezingen van 25 mei 2025 met een nadruk op het behalen van zetels en doorbraken.